Mijn naam is John Bok, brandweer Maasdriel West. En we zijn hier vanmiddag om geld bijeen te fietsen voor de Brandwondenstichting. Dit is het derde jaar dat we doen. Vorig jaar met alle korpsen in de Bommelerwaard hebben we ruim 4000 euro bij elkaar gefietst. En we willen dit jaar het weer evenaren. Met een iets kleinere groep, er waren wat afmeldingen, maar we gaan voor goud. Ja, we doen ons uiterste best gezien de resultaten. Ik ben vorig jaar zelf in het brandwondencentrum Beverwijk geweest om te kijken wat ze doen met de gelden en hoe dat in zijn werk gaat. En ja, dat geeft toch wel een impact op het hele gebeuren en dan zeker het brandweergebeuren. We zijn het eerste jaar met 6 jongens begonnen van Maasdriel West. En dat is uitgelopen tot vorig jaar tot 45 renners. En dit jaar zitten we eigenlijk weer ongeveer aan hetzelfde aantal. En de motivatie is, het is gezond fietsen. En als doel hebben wij dus de ronde van de Bommelerwaard ook een stukje reclame te doen. Dus we fietsen over alle dorpen. Vorig jaar zijn we langs alle brandweerkazernes geweest. En dit jaar houden we de dijkentocht aan in de Bommelerwaard. Dus ongeveer een klus van 70 kilometer. Het ligt zeer nauw bij elkaar. Als wij zien als brandweermensen die een brandend huis en die een slachtoffer naar buiten brengen, die we moeten koelen. En dan van een eerste graad tot erger aan toe, dan denk ik dat dit wel op zijn plaats is dat wij als brandweermensen iets doen voor onze slachtoffers. Ja. Nou, wij schatten dat we vandaag toch wel weer rond de kleine 4000 euro. Ja, daar gaan we voor. Mijn naam is Tom Voort, ik zit in de organisatie mee. We zijn nu het eerste stuk van onze fietstocht hebben we achter de rug. We zijn vanaf het Hedel naar Kameren gefietst. Daar hebben we een kleine tussenstop waar we wat drinken en eten. Dadelijk is de bedoeling dat we naar ons Loevestein gaan, naar kasteel Loevestein. Daar vertrekken we dan weer, als we wat gedronken hebben, richting Hedel. Waar we met z'n allen nog een gezellige bijeenkomst hebben waar we eten en drinken hebben. Nou, we hebben ontzettend veel geld waarschijnlijk opgehaald. We zitten rond de 4000 euro als ik het allemaal de berichten goed hoor. Ik hoop dat het nog meer wordt. Het is echt gezellig. Alle korpsen van de Bommelerwaard doen mee. Het is gewoon super leuk om hierbij te zijn en bij te mogen zijn. En mee te kunnen doen. Dat wil ik zo zeggen. De reis is tot nog toe perfect gelopen. Geen lekke banden, geen ongelukken. Mooi weer. Uitzicht is 100%. Ja, we hebben niet te klagen. Als we dit weer houden, dan... En zonder ongelukken weer in Maasdriel West aankomen, dan teken ik ervoor. Even lachen, jongens, even lachen. Ja. Oké, alleen even camera dan nog. Ja. Oh.